Hallo lieve kinderen, wat fijn dat jullie kijken. Ik ga met jullie deze bekers vandaag vullen met limonade. En dan gaan we kijken of we ze van leeg naar vol kunnen zetten. Laten we eerst eens even kijken hoeveel bekers we eigenlijk hebben. Heb jij eens al geteld hoeveel ik er heb? Gaan we samen even tellen. 1, 2, 3, 4. Vier bekers. Kan jij mij vier vingers laten zien? Zullen we het samen ook even doen? 1, 2, 3, 4. Zoveel vingers is 4. 4 bekers hebben we. En die gaan we vullen met limonade. En weet je hoe limonade eigenlijk wordt gemaakt? Hebben we siroop voor nodig? Deze. En water. En als je water en siroop samen gaat mengen, dan krijg je limonade. Nou, en nu gaan we de bekers even vullen. Zo, beginnen we met deze. En dan doen we deze. En deze. Zo. Oh. Nu is deze leeg. Alle bekers vullen. Nou, laten we nu eens even gaan kijken of we de bekers van leeg naar vol kunnen zetten. Staan ze nu goed? Nee, ze staan niet goed. Nee, want deze is niet leeg. En de eerste, die moet leeg zijn. Welke is leeg? Heel goed, dat is deze. Gaan we deze even opdraaien. Zo, eens even kijken. Staat het nu goed? Nee, ik heb het ook gezien. Ik zie deze is leeg. Dan komt deze. Maar deze... deze is voller dan deze. Kijk, want hier zit veel minder in. En ze moesten van leeg naar vol. Oké, gaan we deze even omdraaien. Oh, misschien moet ik deze ook even omdraaien. Ik denk dat het dan weer goed staat. Zo. Is het nu goed? Want deze is leeg. En... Nee, als ik goed kijk. Deze is niet helemaal vol. En ik had gezegd, het moet van leeg naar vol. Wie weet welke er dan hier moet als laatste. Ja, heel goed. Deze, want ik zie het nu ook. Deze is veel voller. Nou, eens even kijken hoor. Staat ze nu goed? Het moest van leeg naar vol. Even kijken. Deze is leeg. Deze heeft een beetje limonade. Die is een heel klein beetje vol. Deze heeft nog meer limonade. Die is nog voller. En deze is helemaal vol. Zo klopt het. Nou, nu zit er bij deze rekenles ook nog een werkblad. Daar kan je uitknippen en dan kan je de flessen ook van leeg naar vol gaan zetten. Veel plezier ermee. Dan